2,5 jaar. Toen begon ik echt mijn heid te helpen. En gewoon eerst zonder dat ik mantelzorger wie. En later ben ik dus mantelzorger geworden en mijn mem ook. Voor mijn heid. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, we doen het heel speciaal. Ik vind het heel wat speciaal omdat ik nu weet wat ik inhoud en zo. Ja, wat houdt het voor jou in? Wat houdt het voor die leven in? Dat ik mijn heid heel veel help. Wil je voor? Ja. 3, 2, 1. In. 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 Dank je. Hoe vaak doet dit, Corné? 3 keer deze. Ja, en dan een series van 3. En dan krijgt mijn heid, is het voordat hij net zo snel een longontsteking krijgt. Ja, daar gaat er eerst in het begin wel moeite mee. Om dat te accepteren. Accepteren van hulp van die zoon. Ja, omdat ik wat ik zei van, doe als ouders zorg voor het ben. En ben net voor ouders. En nu is dat ook zo. Dinsdag en toonsdag moet ik om jou zo van bed houden. En dan mag ik jou 8 bus halen, dus dan help ik hem, mijn heid. En op maandags en woensdags moet ik letten naar school gaan, dus dan help ik mijn heid maandag. En wat voor squallen dorst? Ik zit op Vissencollege in Jout. En ook de ICT-medewerkeropleiding niveau 2. En dan gies naar squallen en dan komt ze weer thuis. En Ja. hoe ziet het leven er dan uit? Nou, dan ga ik even zien naar het huishouden nog dien is. Of wat ik nog even iets met helpen thuis. En dan ga ik ook mijn hobby doen en ga gamen. Dus dit is een grote hobby? Ja. Dit doe ik elke dag eigenlijk. Wat dorst in de huishouding? Stofzogen, dweilen, was ophangen, was draaien, afwasken. Alles wat er bij huishouden niet, dat doe ik gewoon. Eigenlijk best wel een volwassen leven al. Ja, maar leer ik wel vast voor letter. We gaan het eens vragen, maar hij dat automatisch is huis helpen gaan. En we gaan het er net op een gegeven moment om die zei van, oké, nee, dan maar toe is ik helpen, want ik ken alles net meer. Maar ja, kan hij zeggen zelf wel dat ik alles net meer kon. En op het moment dat ik er zelf net ben, dan ja, is het wel als machteloos als mens zijn. En je zoekt je baan ik wat oors kunnen. Absoluut, ja, zeker weten. En het blijkt dus dat deze ziekte ik heeft. Ja. Dat liep het mij zwier om dat te weten. Nou, ik moet het zelf weten. Sowieso voor mijn opleiding die ik wil kiezen. Dus ja, en ik heb er nog niet zoveel les van. Dus ik leef gewoon mij. En als er letter wat aan de hand is, dan ga ik gewoon naar de arts, een neuroloog die er ook gaat. En dan vertelt zij wat ik er nog kan doen of als ik er niks aan kan doen. Is wel eens verdrietig erom? Nee. Boos? Nee. Het is voor zwier soms. Maar ja, dat mag mijn leven. Het is wel zwier soms. Ja. En wanneer is het zwier? Ja, als mijn huid zei van, ja, dat ging niet meer en dat kon je bijvoorbeeld vorige week nog voor. Dan denk je zo van, ach, ja. Maar ja, we moeten er mijn leven. Ben je hem grutskappen? Ja, heel rustig. Ja, enorm. Ja. Ja, echt enorm. Het is dus wonder steeds ik dat. Ja.